Dus het nou wat droog had, denk ik. Dit is het tweede weekend van de jeugd. 13 april. De eerste is hier al te wachten. De busjes weer aan, volgooid. Zit daar achter het stuur? Nou, die kan je nog denken. Aan de basis. Ja, de auto van de basis. Nou, je helemaal in. De draaier op kleren, maar in de rij. Hoi! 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 Bijwaarden. Het is jou wel werden. Ik kom door mijn auto volgen. Nee, deze is met de bus, denk ik. Ja, voor mijn horenbus. Die in het weekend, mij. Ik zie nou te wachten. Hoi! Zit ik mij? Doet er een jas, ik na? Hoi! Ja, wij zijn in en uitgeleid. Er is een staren aardig wat jeugd dient aan de kant. Maar ik ben er nog net, ja. Ik kom er nog voor. Dit is het 100ste jaar gezien. Hoe ga je? Waar kunnen we daar hoor? Even zien, Frali. Even zien, maar even proberen. Ik wil harm werden. Ik zei al, Volk het, dat ik in de auto. En de vrouw. ja, als Harm niet op wacht is, dan wist dat nou nooit wat er gebeurd is. Maar doe je gewoon een auto binnen, dat gewoon een man thuis komt. Wat hè? En wat weet je, dat is gewoon niet afgezet, hè? Ja?
shit door daar. Dat is Freddy. Dat is er nou hoor. Nou, dat is voor mij ook. Dit is gewoon een weekend ook mij, hè? Het rond door de stijl die. Nou, ik geloof, we hadden muziek bij. De radio zet niet naar thuis. Dan kun je zitten. Nee, dat is Christian Kleer. Hele hard moest naar de bus gestapt. Ze werd ingepakt, de juiste stapte naar in. Auto er vooraan. Nou, het dak had ik toch ook weg. Die krijgt het weekend net droeg, met een knapveld. Ik ben net vermorsje. Ik deed het net vermorsje. We gingen het mooi waar. Nou, ik sluit me in de reden. Koud is het ook. De wagen de bussen. Een hele ploeg. Nou, je mee moet brengen de band al je heen. Zie je? Wat een riegen. Den al wat oud. Ja, die je vergeten tank. Dan houden we de oorslag van appelski aan. Maar we moeten aan het tentje maken. En die stiepstek, dan maakt ze niet straks Nee, maar dat weer mooi, hè? Maar dat kan, dan moet het altijd warmer worden. Gaat er helemaal een hakje. Daar ben je die meisjes in. En die hakken er maar weer sliepen. Nee, dat is binnenhoor. Is dat niet zo hard? Nee, de binnenhoor zit hoor ik met je. Je zult wel wel, matten. Ja, de binnenhoor. Dat is binnenhoor. Zo, je leest ook al iets. Ja, maar er zit een groep, hè?
jongen de jeugd hoor. Hoi! Dit is Wouda, kampeerterrein. Daar wordt toch maar die sleepzakken. Hoi! Nou, dat gaat wel op zijn. Ja, de renner hier. Wacht, hè. Hier. Ik wil er net op. Hoe mag je hierin komen? Dit komt het zelf. Dit voor je, ja? Ik wil alleen op mijn... daar, jongen! Aha, goed op, jongen. Hé, jongen! Ik zal kijken of het film, man. Zet hem erop zetten, dat is niet zeer. Maar boven, waarom? Ja, wie schrijft bij jou de waren staan? Want ik zei dat die andere nog Wat gaan we die ratten die speelt met dit apparaat, hè? Er wordt er maar ingooid. Dan denk je red hem zo op. Maar ik vind het wel goed, hè? Wordt gezegd dat het moet worden. Je hebt heel wat op in dit ding, hè? Ja, ja, jouwtje. Hier hebben we de vleer, weet je dit? Ik weet het, ik ga niet wisten, maar ik ga het niet pakken. Ja? De laatste bal, dan ga ik niet. Ja. Zeker als je zegt dat loetje draait, dat loetje je niet. Maar je kan zeggen dat die ratten zijn. Zeker zeggen dat het gebied denk ik, hè? Dat jij niet het zegt ook. Ja, nou, hier, nee. Oh. Denk dat beeld wel? Ja. Dan kun je het shirt erin bij. Dan kun je maar gewoon een net wat je door. Daar komt de bal aan. Daar komt de bal aan, hè?
is een hele prullenbal aan het horen, maar die maakt gewoon je eten. Hoi! Rolly dingen maar rak. Heel wat opeten naar dit liggen. Je mag heel wat opeten naar dit liggen. Dat mag overheen. Nee, maar voor mij is het nog zoiets bakje. Ik heb wel een stortje in draaien, dat is een al wat keur. Nee. Ja,
zet nou, hè? Nee, pak hem eruit. Ja, doe maar. Ramen. Volgende keer
Ja, even aan de kant mensen. Die grote pan is op. Die wordt even kleermaken voor de snijden op een morgen. Of is het net, wat zit erin? En dan krijgen we jongen nog af. Dan krijgen we jongen. Geen kop, niet kleer. Maar mooi drinken. Als de mensen met de bal maar op. Is er veel met commentaar op? Voor de oud? Ik geloof het niet. Dat wordt even mooi in de kop bedienen. Maar een molen die moet toch naar de feest met een... Dat is nog een krieder dan, ik moet even taken. We gaan het warm af, hè? Ja. Zaterdagmorgen, 14 april. Heel mooi waar vanmorgen. De jeugd die nou dat komen in. Hier en daar zit nog een ploegje. En praten. Ze gaan net volle weer volgen. Dat zijn die helemaal. Wat zit er mooi af, hé? Wat zit dit heren?
Een shirt waar de vrouw die gaat eten naar bed. Het wordt goed bezorgd hier. Ja, zo'n commentaar. Een bladje erbij. Heet smakelijk, hè? Lekker, hè? Heerlijk. Wat zou ik nou hier eten? Ze maken het bij. Ben er net meer, hè? Ook hier shirt maar één omheen. Ja, dat is ook. Ja, dit ben ik. Jongens, jij met rood? Ja, dat bij de kroon. Ja, die komt er ook wel bij. Nou, dat jij er al, ja. Ah, ja, dat is mij. Kun je slapen nog? Nee, zie je wekker. Even sterk. Goedemorgen, hè? Ja, de hele dag van waren nog even. Gospelrock is terug volgende week vrijdag tussen 10:30 en 12 uur. Een prettig weekend, graag tot dan. Ik ben er nog in wat bezig. Ik krijg eigenlijk de groepsspultjes. Varkens van Christus van de groepsspultjes. Sjoutje en Pietje. Dat is zo heel. Ja. Dat is maar een kiekje van. Nou, doe ik maar even. Is je wat leiding te confereren? Nou, ja. Dat is wel een bedoel. Kijk daar. Ik vind wel maar alleen nog Ja, dat is nog zo mooi. Ja, dat zijn. En wat ik nou stoot, maar dat ik hem zitten en kwam dat ik in tobbe gooien. Het is de bedoeling dat je 2 groepen zien kan er rondrennen staan.
olifanten en de apen. En dit. En dan is het in die tijd van de meeste tegen, die groep scoort de meeste punten. Die ben nou maar wat aan het oefenen. Oh, ja, oma. Stien al klaar. Stien de brand voor. Elke groep gespeeld. Zijgroep. En daar kan het. Nou, daar je heen. Ze zijn nou bezig. En nou mens. De meeste nog maar per jaar aan de krijt. Oh, rennen, rennen. Doorzichtig, dan bereikt het lijntje niet. Ze hebben nog 6 roepen. Huppakee. Hier in de shadow door de zaak heen. Nou, dit had je een zaak meer, zouden ze zijn. Ik kon visten naar de... Van mijn actie. Nee, dat wel een tijd, dat wil je tafel. Ja, maar daar zit al een zaak aan de voet, ja. Nou, zaak. Je bent er bijeen, meer naar. Johan en pakken. Dit gaat. Dat komt wel. Dit speeltje had me wat van Renje Rad. Je doet er een vraag stelt. Ja, doe je aan de map op die papier. En je de derby stelt. Dan wordt het gelijk. Wat een ploeg. Doe het zegt. Hé, dat ben een goede winnaars. Misschien een goede plak. Ja, volgende drama. Ziet aardig niet nog, ze weten net dat ze die steen hebben. Nee, net zo volle bestaan. Is dat aan de goed rijden? Nou, we zijn, dat moest je naar de derby. Toen die het goed had. Hé, die had het goed. En dan heb je hier raad. Ik ken nooit meer nu. Ik doe het.
Nou, je weet het wel. Hé, dat is goed. Dat is een goede vraag. Nee, hou die even. Moet je de vinger op zeggen, de volg. Goed gaan. Hey, kom je? Hey, Arco, kom je, jongen? Daar al meer de benen maar op. Maar hij had een sticker. Niks meer van de sticker. Wat is het? De tweede vraag. Ja. Zo duur zit daar. Ja, en dan weer de bestellen en weer hangen. Dat zit heel goed. Dat je van een ende bij. Wie is de beer? De beer. Hey, kom je? Hey, maar kom je? Die wil later van de bel bedanken. Nee, dikke beer. Nee, dit is een heel beer. Oh, Dan gaan we de Indus en de zeehond met de bedoeling om het water uit te dragen. Van dat topje over de hong heen, geïnvolveerd worden. En dan is maar wat Hoe denk je hem net vallen met dat? ja, ja. Dat weten we toch? Tegen wie vallen? Wat dan maar? Ja, dat weten we toch? Ja, dat is een voording. Ja, het gaat over water en dan moet van het tikje. Doe nou niet. Zo hoor. Heel blikjes weg. Ja, pak hoor. Ja, die mag ik wel aan. Maar dat is mooi, hé, want die is groot. Nee, val daar. Je komt net weer voorbij. Ik bedoel droog. Gooi er rustig in, Koos. Oh, zus, je had er wel een beetje. Dat is net heel. Ja, ja. Pak je hem heen, jongen, laat elkaar. Ja, de goede zit was aan boord in de mannen. Doe dat die bloed in de vader. Wat is dat in die hoeien? Oké. Als ze me weer maken, jongen, de meisjes die zijn het beste. De meisjes die beste. Ga toe, man. Stel het. Oh ja, net maar ooit. Hey! Ja, wat doe je? Ik heb ze erbij. Dat is wel mooi. Ik ga hier niks dienen, hoor. Inderdaad. Oké.
dat die naar de beroepscoach. In alle jaren nee. Nou was je toeslag. Nou de toeslag nog even jongen. We gaan ook de meeste punten verhalen hier, hè? De beer in 6 punten. De leeuwen in 3 punten. De apen in 11 punten. De olifant in 3 punten. En de honden en de hieters in gelijk op 2 punten. Nou, dus we hebben de speeltjes kunnen gewoon hele seconde in gas. Wacht, een centje. Muziekje erbij. Muziek op achtergrond. Wat een even wacht. Pure natuur zat liggen. Oh, staan we nog wel klaar hier. Hoi van. Kijk dan, voor die bal. Maar daar met de zeehonden wil ik net. Op slag. Doe maar hè. Ja, alleen een punt. Dat is ook wel een leuk speeltje. Maar
Dat dragen en die andere ploeg maar bal gooien. Helemaal rauw gooien. En laten er mee als de water in de toch het tijd. Helemaal gooien, helemaal gooien. Ja, hier is het even erin. Binnen. En dan net van de honger. Dit is dan de gooiersploeg. Hij maakt het warren, hè? Tineke, je moet hier. Gooien, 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 gooien. Hoor je mij net op? Ja, nee. Hij die bekers nog niet. Hij heeft heel veel. Ah, wat is het voor spel? Ja, dat kan ook. Voorkant zit ook een gooiersploeg. Ga je maar zien. Prima. Ja, jongen, je hoofd vol. Maar gooien. Ah, heel. Je hebt nou al gooid. De bedoeling. Dat die kopje water op een ledje. En dan maar gooien. Even achter de bak tegen. Zijn die hoor, En de stoel maakt een stoel en het blijft daar. Ja, dan maak je hem. Hup, stap en blijft. Krijg je goed, ja. Nee, hè? Dan ga je gewoon draaien. Ja, hey. Ja, die naar de hand. En water en die dingen erop, dan gooien ze er ook niet in der. Die ballen op de bank. Nou ja, hij zal je voet zien, dan hij wil er niks meer te gooien. Maar ik ben er ook. En achter de stapel. Wil je een notitie maken? Ik had er nog wat specifiek. Wonderpet, wat is dat? Wonderpet, wat is dat? Ik ben nou wat in het bos kan. Wandel. Is het je mooi in het bos?
klimmen, klimmen. Ja, dat wordt denk ik het warmt hier best. Daar heb je er weer een. Dan ben ik hier in Sjord, waar het een prachtig mooi uitzicht dat het hier is. Boven op de bergen daar, op die atmosfeer. Sjerkje. Boven naar de hoed nemen. Zo dat daar. En daar fietst ik in. Zie je hem te fietsen? Zit een auto. En dan gaan we nog een stuk de SRV na. Dan maak ik even nog een veel hebben. Hey, het wie daar zitten. En daar hebben we dan de kampeerboerderij. Met de hakken in verf gezicht. Ja. Ja, mooie hecht hè. Komen we naar meer aan. Hey! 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 Oh, nou wat lukken. Die trapje daar. Dan ben ik intussen mijn oren ploeg. Hoe shit wat denk. Weer een foto nou. Goed, dit plekje komt je wel bekend voor, daar zit een grote dik. Dan mogen we de dik stijgen. Een goed uitzien. Dat huisje, als intussen nog aan de oorkant van de dik. En hier hebben we het bos erin. Kom ik over daarin, dat paard. Dat paard. Ja, dat zie ik direct links. Oh, hier hè? Ja. Zullen we nou wel goed rennen? Laat hem maar ook wachtje. Je bent daar waar ik kan. Rechts en direct links. Hoi, over die omdraaien! Omdraaien, dat wordt wel belangrijk. Wat zit dit? Wat achter de been? Lukt het mooi? Oh ja, dan komen we een klein uit, ja. Wat is er in dit draaien? Hoep. Ja, dan heb je niet het warm krijgt. Ja, zo. Dan hebben we het bordje zandvlakte. En dan, ja, poef. Daar, ja. Nou, toen ben we dit wijken, maar hebben we hier daar in die container voor een mooie paraplu, hè? Nou, dat ga ik doen. Een tennisrekker. Die wil ik voor die tot. Ik heb een tennisje, worden.
Hier hebben we maar weer van de Afsluitdijk al. En hier hebben we het bos weer in. Bodden. Nou, ja, dat is nooit. Je mag ook klaar. Nou, toen weer tijd om drinken. Smaakt het wel met dit waar? Hey, toen ik die vreed ik vind dat ik net, ja. Nou, dat zit er gewoon niet bij. Komt ik nou weer een andere ploeg gewoon in de verder. Die ga ik zin aan drinken. Die branden erop los. Ja, Lotte! Ik wil even komen. Dat is de andere ploeg weg. Nou, dat je het gehört. Maar de andere ploeg ook al. Wat een paraplu noem maar dit waar. Dat zeker kan. Die blaast als je daar. Ik moet hem door de bakje mee. Wapen. Nee, kom maar. Dan is dat goed. Dan zeg ik voor de knibbel pakken en dan zeg ik gewoon ja, proberen gewoon. Maar de bek is zo groot hier, niet aan de boer zeker. Ja, hou niet een beetje stil, jong. Ik heb niet in de aankom met mijn bek. Ja, die ploeg gaat op voor de rond. Minder gekort. Hier een beetje stukje aan maken, ja? Die zes je dat weer stuk hebben. Zo, dat die een beetje licht niet waar. Ja, ik wil wel een leuk stuk. Ja. Ik heb de hinterrek betalen hoor. Ja, je hebt die ploegen, hè? Ik ga nou weer met die andere ploeg verder. En die ploeg je nou weer verder. Dat was koud. Jullie bent. Ja, en ik heb een jas. Nou, dan ben je eruit. Ja, kunt u wat drinken? Nou, dan heb je wel een ploeg. Ik maar deze ploeg verder. Dat zijn de olifantjes. Staat de strid aan rechts in. Nou, dan houden we het heidepaadje dan. Hoi. Dag Brent. Nou, nou, waar je staat. Wat nou wat noteert. Landhuisje. Mooi in de bosje. Oké, met kinderen. Good nice. Nee, wat vaak ik
Die zit er aan. Dat had ik goed inhouden. Ja, mooi. Ik haal hem met 12. Wat een gooie. Alle zeehonden, ik zwaar hoor, Jan Willem en dingen. Nou, dan heb ik nog een apen verder. Zeg het. Gooi hem. Hoe wie maar gooien? En dan hier een plak in het bos. En dat paard daar verder. Een apen. De ploeg apen. Dit paard komt. Fietspaard. Toeske daar. Die haren daar. Die bouwlons. En dan zie je hem daar. Op de achtergrond. De kampeerboerderij. Best wel een seconde is dat te zien. Er gaan heel veel binnen. Daar rennen de apen. Nou, dat is het laatste eindje. Naar de kampeerboerderij. Einde rit. Oh, ja. Wij zijn de olifanten en wij weten van wanden. Na de lange tocht waarna Jan de Boer een pijltje kan. Met zijn lange vuil heeft hij veel durf. En met zijn grote poten stapt hij over alle sloten. Geen belemmering is hem te veel. Ook al kijkt hij een beetje scheef. Maar met veel goede moed weten wij hoe een wandeling moet. Wij kregen een naam zeehonden. We dachten in het begin, we zijn gezwommen. Na een paar uur hadden we geen leed, omdat Sieber weer iets goed deed, maar ons later erg speet. Ook was Sieber treurig. Daarom was hij later ook wat ziekeneurig. Hij ging met de wandeling niet mee, want hij ging met anderen in zee. Dus uit was het met de liefde voor de zeehonden. Maar daar hebben we toen het volgende op begonnen. Halve Pietje hebben we Sjoukje ook maar meegenomen. Toen zeiden we, hoe is het mogelijk weer heel uit thuis gekomen? Thuis.
weinig slapen, moeten we heel en gaan gillen. Waardoor de leiding erg moest schreeuwen. Wij mogen niet in Appelgaard komen, anders worden we door het busje opgenomen. Het geflikker aan de overzijde gaan ons heel wat, gaan ons veel gehuivel. S'nachts mochten wij niet zingen, daarom deden we rare dingen. Maar al is het in Appelstaan nog zo fijn, er zal nooit beter plaats dan thuis zijn. Punt. Gedicht van de hinders. Om door het bos te vliegen, vonden we als hinders net een grote straf. We dienen de derf in een lichte galop. De neuskappen verleggen even en dicht. Ja, dat toch, wie er net zo heel licht. Ja, het lijkt wel gek, maar we hier soms een scoop op de bek. Onze minder oudje hoefde de zwieven net de broeken. Maar dit vonden we zelfs net zo'n toeken. We rusten familie dwaan zonder, we moesten de familie dwaan zonder hinderlaat. Ja, hier weer nog de toekste knaap. We binnen zonder rarigheden op de boerderij doorkomen. Ja, we konden op dat moment nog wel tot gaan. Maar dat wilde u te mal. Zo dwanden jongen we u maar rijstig deel op de stoel. We kregen biks in en een ander wetter. Dat maakt u weer heel veel beter. Goed, alweer. Nee, dat is goed. Ja, hè? Ja. Wij een groep heren door de bossen van Appelskeer. De meesten zagen ons verbaasd af. Hoe is het mogelijk te leven zo flink trouwen, zonder gebrom en zonder gepiep? Maar ja, dat is toch geen wonder, want zonder een brodige donder proberen we leren het spul maar het spul naar uw hand te keren. En de rekening maken wis, als we net winnen, vinden we dit een heel gemis. Ho, Jarris, ik jij gepiep, of ben dat soms jammer zit. Een van de beren zei, kom, begin ze om singelen. Toen zei de woordbeer, net waar, straks beginnen ze te friemelen en pakken ze dus van achteren. Maar dat is niet gebeurd. Verder houden we net oortroos uit. Ho, nog niet een ding. Vannacht rustig honger. Want Willem de Boer is voor jou van plan op het hoekje te staan. Maar hij is vanzelf weer bedankt. Want hij is van u als beren toch bang en let er dus op zijn trillende pootjes toch trouw in. Hier zijn we dan, de avond. We mogen vroeg te gaan, maar vanmiddag zijn we dan toch op pad gegaan en we hebben onszelf niet voor oud laten staan. We waren voor het al moe, dat is waar.
maar dat was voor ons geen enkel bezwaar. We hebben het voor op onze eigen taal. Al is ons verstand niet van grote kracht, we hebben dit gedicht nog zelf bedacht. Hoe moeilijk wij dit ook vinden, we zetten zoals u het gedicht wel hoort door. Het rijmt misschien niet allemaal. Dat is niet geval. Om te gaan. We deden alles vlug met veel plezier en heel bekwaam. Ook al staan we straks helemaal onderaan, we zullen vrolijk en sportief verder gaan. Correct, Marlijn. Ja, daar is hij, ja. Nee, doe jij stopfilm, doe de heren. Ja, dat is stom. De heren. Gaan we daar. Ah, dat is stom. Ja, eruit, hier, echt normaal, alweer. Ja, naast de wijk. Zit er gewoon een onderop maar aan. Verder. Oeh, wat is dat voor dat snel? Oh, dan moet ik even mee. Oh, hier, daar ben je nog mee, ja. Sjouw iedereen op. Wat? Ja, Ja, hij komt goed. Je moet een bij de baan, deze lange naait. Die naar regen. Dat is net een aardigheid. Een die bij die rede pet, die kan je recht mee in je waard. Oh. Ja, krijg. Hij gaat dan. Nog nog? Ja. Ik zie hem nu. Wat? Ben je bij? Hoi. Ik ga maar even. Hij wil het maar eens Wat? Nee, nee? Dan gaan we zich bij. Hoi. Ja, nee. Hé, dat holt je maar alleen een beetje omheen, hè? Ja, Anneke Wieringa. Ja, toen eigen, hè? Die is eigenlijk. Nou, wat ik hem Pet, die heeft naar hier heb. Ja! Kiezen wat zeker. kies je mooi te ja, weet je die zoon, hè? Ben je er? Ja, dat kan nog. Hier, jongens. Een glas limonade voor. Wat een mooi jongen. We houden hem niet droog. Leuk, hè? Leuk. Ja, wat oh, en dan zit ik naar je beneden dan. Ja. En dan zeg je snoep nog even en appel in. Ja, ik wil het praten. Nou, net die genade hier. Zo even. Ja, ja. Slip. Ja, proost, hè? Ah. Hey. Waar hebben we de nooit? Ja, hier. Ja. Maar het is Wat is centralius? dit is Bouke de Haai, hè? Met die MSM Bouke, jongen. Hoe heb je die
Goh, wat is dat, hè? Doe nou even.
Ik ken bijna, wie heb je al erin? Oh, sorry. Hinders en de leeuwen even leef tegen. Reden aan de race. Hinders en de leeuwen zijn de leeuwen. Hinders en de leeuwen je verstaat. Ja, je had er een bollen, jongen. Hanne, dat jij dat bij hem. Die gaat op een verkeerde plaats. Dat Jan weg. Maar is dat een tel? Ja, iemand aan. Oh joh, waar gooi je nou? Ja, ik wil je nou. Ja, dat is goed. En dan moet je maar. Nee, aankomen zo nodig. Maar je moet niet aankomen. Je doet me niet aankomen. Maar ik zei aankomen is een ding. Oh, nee, wij. Je geert. Dingen dan achter die, hè?
Kom op! Verder dan, ja. Olifant en de cel. Harry. Maar weet je, nee, jij bent met je vrouwen, hoe ik net. Kom op, Janus! Ja? Ja, dit is weer cool. Waar is het nou? Hey, get it! Nee, die hoor je achteraf. Oh, doe je al! Ja, absoluut. Nou, jou, ja, kom, troppie. Kom, Nienke! Ja, troppie. Ren je, kom maar. Ja, maar Jan, dat is nee. Ah, joh, nee. Die is kwam. Nee! Ik wil tunen gewoon. Waar maar nou nog? Ja, maar denk aan het. Ja, blijf het. Hoor maar tegen mij, dus ik heb het voor mee. Ja, maar dan is mij hoor. Loopt even voor mee, nee, dat is voor mij. Doe maar dan. Hey. Die veren. Maar toen nooit. Oh ja, maar hé. Kom op, maar. Gerrit, maar ik nog. Wat ben je nou? Dat ben ik wel aardig, ja. Toen nog. Tot nog. Ja. Heel goed. Zo jong. Theoretische houden. Als het snel. Ja, zo. We zijn al aan. Toegeef. Ja, kom op. Laat hem in de
Ja, dat was beter. Dat die vrouw heeft mooi een tijd, hè? Ja, kreeg hè? Hé, wat leuk, hè? Ja, veel. Ja, dat draait gewoon. Ik ben ja, Thomas! Wat je het best uit? De broeken. Wat me naar me toe. Rechts wordt niet commentaar in. Ja, nou, dat keer. Ja, dat dik u. Iedereen. Ik vond wat warm niet, maar dat vond ik mee. Ik heb geen dingen meer hoor. Die blokkeert hier. Zonder draaien. Ja. Haha, let op. Ja, wippen! Hup. Voor de zeehond. En de leeuwen. Dan worden de prikken pakken. Ian. Oké, kom maar.
swingend stappen mee, man. Nou ja. Het boerderij achter ons gelegen. Nou, weer wat ik zeg. Dan kan je nou eens keur letten zetten. Hier toch echt. Hup, lekker. Jaren fretten. Dan hebben we in de stapjacht nog even gereden.
even horen dat er even... Nou, dan ben je maar in Griek. Busjes in de twan. Nou, gaan we de bus.